Zo staat het ook in de boeken. Wie op hem vertrouwt, zal niet teleurgesteld worden. En het maakt geen verschil of je Jood bent of niet. God is Heer over allen. Hij geeft zijn rijkdom aan alle mensen die een beroep op hem doen. Want er staat ook, ieder die de naam van de Heere aanroept, zal gered worden. Maar als zij niet in hem geloven, hoe kunnen zij hem dan aanroepen? En als zij nooit van hem gehoord hebben, hoe kunnen zij dan in hem geloven? Als niemand hun over hem vertelt, hoe kunnen zij het dan horen? Wie zal het hun vertellen als hij niet gestuurd is? Daarover staat in de boeken, wat heerlijk klinkt het geluid van de voeten van de brengers van het goede nieuws. Maar niet iedereen heeft geluisterd naar het goede nieuws van God. De profeet Jesaja zei al, Heere, wie gelooft wat wij vertellen? Dus alleen door te luisteren naar wat Christus gezegd heeft, kunt u in hem gaan geloven. Lift up our eyes to the maker of heaven. He is our help, forever present. Faithful is He. He is our constant, forever faithful, forever good. Emmanuel, Emmanuel, God with us, living inside. Emmanuel, Emmanuel, God with us, living inside. Emmanuel. No matter what storm may come, our God is here. Our God is here. When fear gives in, when darkness runs, our God is here. Our God is here. No matter what storm may come, our God is here. Our God is here. When fear gives in, when darkness runs, our God is here.
His name's Emmanuel. Emmanuel. God with us, living inside. Emmanuel. Emmanuel. God with us, living inside. Oh, Emmanuel. No matter what storm may come, our God is here. Our God is here. When fear gives in, when darkness runs, our God is here. Our God is here. Hallo allemaal en welkom bij deze speciale dienst. Vandaag vieren wij en herdenken wij dat onze koning, onze redder, Jezus Christus, is geboren. Wauw! En ja, het is een beetje anders dan dat we gewend zijn. Maar het is voor ons een genoegen dat wij samen met jullie familie, vrienden, gezin, dat we helemaal bij jullie thuis deze dienst mogen vieren vandaag. Nou, mijn naam is Shea Wilmans en samen met mij heb ik Niluska Koffie en wij gaan vandaag deze dienst voor jullie hosten. Ja, wij vinden dit heel leuk. Vandaag zal het een speciale dienst zijn. Daarom nodig al je vrienden, al je familie en je kennissen. Stuur deze link ook door naar je familie, je vrienden, zodat ze deze gezegende moment ook mogen ervaren. Wij gaan nu direct door naar onze voorgangers. Die gaan met ons openen in gebed. Daarna volgt het een verhaal van Jezus. En hierna zullen 2 jongeren iets doen, maar dat gaan wij nog niet verklappen. God zegen jullie. Wat zijn we blij dat we hier op zo'n manier kunnen zijn om samen met u en uw gezin kerst te vieren. Mijn naam is Shasron Richardson en samen met mijn vrouw Juraima Richardson zijn we voorgangers van House of Worship Hollanda. En vanavond willen we samen met jullie gaan vieren. We gaan vieren omdat Jezus is geboren. We zijn blij dat we samen op zo'n manier in jullie huis kunnen zijn. En samen met je gezin even aan tafel zitten en te genieten van het programma. Maar je kan ook deze link delen met familieleden, met kennissen en jullie buren. En geniet van de kerstprogramma. Maar eerst, voordat we verder gaan, gaan we wel openen in gebed. Amen. Vader, lieve Vader in de hemel, wij danken u voor dit moment dat we hier samen mogen zijn, Heer. Al zijn we allemaal ver weg van elkaar, maar toch dat we het kerst samen als gezin, maar ook als familie kunnen vieren. Heer, laat uw Heilige Geest tot ons spreken vandaag. Heer, laat uw naam, de naam boven alle namen, hoog verheven worden vandaag, Heer. En Heer, dat u ons zal aanraken in het diepst van onze wezens, Heer. In het diepst van onze hart, Heer. Laat uw woord, Heer, tot ons komen. Dat uw woord ons blij zal maken, vrij zal maken, Heer. Dat uw woord ons hoop zal geven, Heer. Wij danken u, Vader. Dank u, Heer, voor een ieder die samen met ons aan het kijken is. Dank u, Heer, voor iedereen die gepresenteerd heeft of het woord gedeeld heeft, op een of andere manier hier aan dit programma gewerkt heeft, Heer. Zegen een ieder in Jezus' naam. Amen. En amen. Amen. Hallo allemaal, welkom bij de dienst van vandaag. Vandaag is het kerst en daarom willen we met alle kinderen vieren. Mijn naam is Jada en ik heb er zoveel zin in. En ik hoop dat jullie er ook super veel zin in hebben. We gaan vandaag zingen, dansen en we hebben een speciaal bezoek. Voordat we gaan beginnen heb ik nog een vraag. Wat is het bijzondere van kerst? Denk maar even na. Met kerst vieren we dat God zijn enige zoon heeft gegeven voor ons.
Maar hoe dat echt is gebeurd, zien we straks. En nodig al je vriendinnetjes of vriendjes uit. Geniet ervan. Omstreeks deze tijd gaf de Romeinse keizer Augustus bevel dat in zijn hele rijk een volkstelling moest worden gehouden. Quirinius was toen gouverneur van Syrië. Iedereen moest naar de stad of het dorp van zijn voorouders gaan om zich te laten inschrijven. En omdat Jozef van David afstamde, moest hij naar Bethlehem in Judea, want daar had David vroeger gewoond. Samen met Maria, zijn zwangere vrouw, verliet hij Nazareth in Galilea om zich te laten inschrijven. Toen zij in Bethlehem waren, moest Maria bevallen. Zij bracht haar eerste kind ter wereld. Een jongen. Zij wikkelde hem in doeken en legde hem in de voerbak. Want in de herberg van het dorp hadden Jozef en Maria geen onderdak kunnen vinden. Die nacht kwam een engel van God bij enkele herders die buiten in het veld overnachten en op wacht zaten bij hun kudde. Door de verschijning van de engel werd de omgeving in een helder licht gezet. De herders beefden van angst, maar de engel stelde hen gerust. Wees niet bang, want ik breng u het mooiste nieuws dat u ooit hebt gehoord. Het is groot nieuws voor het hele volk. Vandaag is in Bethlehem de redder geboren. Christus, de Heere. Ik zal u vertellen hoe u hem kunt herkennen. Het kind ligt in doeken gewikkeld in een voerbak. Plotseling kwam bij de engel een menigte andere engelen die God loofden. Een hemels leger was het. In de hoogte, vrede op aarde, bij de mensen die er zijn wil leven. Ere zij God in de hoogte, vrede op aarde, bij de mensen die er zijn wil leven. Zodra de engelen naar de hemel waren teruggekeerd, zeiden de herders tegen elkaar: Kom, we gaan vlug naar Bethlehem. Hoe de Heer ons dit verteld heeft, moeten wij zien wat er gebeurd is. Zij liepen snel naar het stadje, vonden Maria en Jozef en zagen het kind. Het lag in de voerbak. Nadat zij het hadden gezien, gingen de herders overal vertellen wat er was gebeurd en wat de engel over het kind had gezegd. Ieder die hun verhaal hoorde, was verbaasd. Maria nam deze dingen stil in zich op en dacht er veel over na. Later gingen de herders weer terug naar hun kudde in het veld. Zij prezen God voor wat zij hadden gehoord en gezien. Het was precies zoals de engel had verteld. Hallo allemaal, mijn naam is Liron Martens en ik ga vandaag bidden over dat Gods licht in alle huizen mag gaan schijnen. Vouw je handen, doe je ogen dicht. Vader God, ik dank deze dag dat het vandaag kerst is en dat Jezus is geboren op deze dag. Dat uw licht mag schijnen in alle huizen. En dat u God bent en dat iedereen weet dat u bestaat. In Jezus' naam, amen. Fijne kerst allemaal. Doei! Hi, ik ben Nathan Mook. En vandaag gaan we bidden dat de mensen de reden van kerst begrijpen. Handjes vouwen en ogen dicht. Vader, dank u voor deze speciale dag. Laten we niet vergeten dat kerst om u gaat en niet alleen over eten en drinken. Amen. Fijne kerst iedereen. Hallo kinderen, wat ben ik blij om jullie weer te zien. Vandaag wil ik iets moois met jullie delen. Kennen jullie mijn neef Louitu nog? Hij is echt een goede neef en ik kan alles bij hem kwijt. Maar wisten jullie dat Louitu niet altijd naar de kerk ging? Vroeger nodigde ik hem telkens uit om samen met mij naar de kerk te gaan. Maar Louitu wilde nooit meegaan. Weten jullie waarom? Nou, hij zei altijd dat hij geen tijd hiervoor had.
en dat hij liever andere dingen deed, zoals videogamen. Maar ik gaf niet op. Ik bleef hem uitnodigen. Op een dag had ik hem gebeld om te kijken of hij graag een dagje bij mij wilde buitenspelen. Toen hij de telefoon opnam, kon ik hem bijna niet verstaan. Louise vertelde mij dat hij heel erg ziek was. Hij had corona en daardoor kon hij moeilijk ademhalen. Het was zo erg dat hij zelfs naar het ziekenhuis moest. Louise was bang en hij dacht dat hij nooit meer beter zou worden. Oh, wat erg, dacht ik. Ik wilde hem heel graag helpen, maar hoe? Wat zouden jullie in zo'n situatie doen? Nou, ik ging toen hard nadenken en plotseling kwam een gedachte in mij. Dit is een goed moment om Louise te vertellen over Jezus, onze redder. Ik vertelde het goede nieuws aan hem, namelijk dat Jezus als redder voor ons is geboren en dat Jezus hem weer kan genezen. Als je tot hem bidt, vertelde ik, zal hij luisteren en zal hij antwoorden. Ik ging samen met Louise bidden dat God hem helemaal geneest van het virus. Ik moedigde hem ook aan om te blijven bidden en om de Bijbel te lezen. Weten jullie wat er na ons telefoontje gebeurde? Het ging steeds weer beter met Louise en hij mocht zelfs weer naar huis. Wat is God goed? En ja hoor, tot de dag van vandaag bidt Louise elke dag. En hij gaat ook elke week naar de kerk. Jezus is gekomen om iedereen te redden. Dus blijf het goede nieuws met je vrienden delen. En zo kunnen zij ook Jezus als hun redder aannemen. Mooi is dit, hè? Kinderen, kom op. Sta op en laten we samen Jezus vieren. Glorie, glorie voor de Messias. Kom je steeds naar horen, want dit is te gek voor woorden. We vieren feest, want Christus is geboren. Ja, geboren. Als je goed in je oren, dan gaat het nooit verloren. We vieren feest, want Christus is geboren. Ja, geboren. Alle eer en alle glorie. Alle eer en alle glorie. Glorie, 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 halleluja. Glorie, glorie voor de Messias. Ja, kinderen, onze enige redder en verlosser, Jezus Christus, is geboren. En daarom vieren wij vandaag feesten. Yes! Jezus is de echte betekenis van kerst. En dit mogen we nooit vergeten. Dus laten we allemaal samen onze Messias alle glorie en eer geven, want hij is het waar. Doen jullie mee? Let's go! Alle eer en alle glorie. Alle eer en alle glorie. Glorie, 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 halleluja. Glorie, glorie voor de Messias. Alle eer en alle glorie. Alle eer en alle glorie. Glorie, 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 halleluja. Glorie, glorie voor de Messias. We vieren feest met de Messias. We vieren
Ja, kinderen, laten we Jezus met alles wat in ons is aanbidden. Vandaag vieren we feest met Jezus. Yes! Ik hoop dat je hebt genoten van de dienst. Als je geen vriendje hebt uitgenodigd, doe het snel. Doei! Fantastisch, Jada. Je hebt het supergoed gedaan. En inderdaad, vandaag vieren wij feest omdat Jezus, onze koning, onze redder, geworden is. En ik ben ervan overtuigd dat je tot nu toe bemoedigd bent geraakt door onder andere het verhaal van Hoito. En alle kinderen die aan het kijken zijn, denk eraan. Jezus houdt super veel van jullie. Amen, Shien. Ik denk dat we meteen verder kunnen gaan. Wij gaan nu verder met een getuigenis. Open je oren, open je hart, want wat God voor hen heeft gedaan, kan Hij ook voor jullie doen. Daarna zullen 2 van onze jongeren een Bijbelvers lezen en hierover bidden. En daarna volgt er een lied. Open je hart, zodat je geraakt zal worden door deze lied. Hi, Hi, wat is je naam? mijn naam is Elimar Manuela. Wat kom je ons vandaag vertellen? Nou, ik kom vertellen over een getuigenis waarbij God mij had genezen. Wie is Elimar Manuela? Nou, Elimar is een jonge dame van 28 jaar oud. Ik ben op Curaçao geboren, maar op Bonaire opgegroeid. En ik was echt heel stil, heel erg rustig. Ik praatte niet zoveel. En ik socialiseerde mezelf ook niet met veel mensen. Dus dat was ik eigenlijk voor persoon. Ik ben benieuwd. Hoe heeft God jou genezen? Hoe was het allemaal begonnen? Nou, ik was op mijn stageplek. En ineens werd ik echt ziek. Hoge koorts. Ik voelde gewoon mijn ogen zo branden. En ik had veel pijn aan mijn onderrug, aan mijn buik. Aan de linkerkant van mijn buik. En ik was gewoon ineens plotseling ziek geworden. En ik vond het gewoon raar hoe heel mijn lichaam eigenlijk pijn deed. Pijn aan mijn linkerkant van mijn buik. En echt een brandend gevoel. Dus dat zorgde ervoor dat ik gewoon angstig was. Bang, nerveus. Ik wist niet wat er eigenlijk zou gebeuren. Dus zo voelde ik me eigenlijk. En toen je naar de huisarts ging, wat was het nieuws? Ja, toen ik naar de huisarts moest, ze zei van ik ga je meteen naar het ziekenhuis eigenlijk doorverwijzen. En ik moest naar het ziekenhuis, ik had geen auto. Dus ze zei van ik moet iemand bellen. Dus ik heb 2 mensen gebeld en die namen niet op. En toen had ik een beste vriendin gebeld en zij nam me op. En ze kwam mij gewoon meteen ophalen en naar het ziekenhuis eigenlijk gebracht. En ik had echt hele hoge koorts ook. Dus ik was echt zo in paniek en ik had pijn. Dus zelfs in die detail was God eigenlijk bij mij. Dat hij ervoor zorgde dat ik iemand kreeg die mij naar het ziekenhuis kon brengen. Mooi. Ja. Ik hoorde je over God praten. Wat betekende God voor jou op dat moment? Eigenlijk alles. Want ik zei, God, u moet mij helpen. Ik heb wel iemand nodig die mij kan brengen. En u moet mij eigenlijk ook helpen, want ik voel me ziek. Dit is eigenlijk Elimar niet, zei ik toen. Dus God betekende gewoon alles op die moment voor mij. En hoe ging het verder, wanneer je naar de ziekenhuis was gegaan? Ze gingen verschillende testen doen. Ik moest naar een gynaecoloog. Ik moest een MRI-scan doen. Ik moest bloed laten prikken. Ze moesten echt heel veel testen en zo laten doen. En toen kwamen de resultaten binnen. En ik had een kieste van 9 centimeter. Dus dat was eigenlijk groot. En die drukte op mijn maag.
En ook op mijn urineblaas. En dat zorgde dus voor dat ik niet veel kon eten. Ik nam gewoon 2 happen en dat was het. En ik moest continu naar de wc. Ik moest gewoon continu naar het toilet. Dus, en dan hebben ze ook in de MRI-scan gezien dat het aan mijn rechterkant van mijn buik eigenlijk ligt, die kiesten. Dat hebben ze gezien. Nou. En dan hebben ze besloten meteen dat ik gewoon met spoed geopereerd moest worden. Want als het, zeg maar, die kiesten uitbarst en kapot gaat, dan was het eigenlijk erger geworden. Was het nog erger kunnen worden. Dus toen hadden we een operatiedatum eigenlijk geprikt. En de dag van de operatie is aangekomen. Hoe was het tijdens de operatie? Nou, eigenlijk voor de operatie was ik echt zo nerveus. Want ik wist al wat ik moest ondergaan. En ik zweette gewoon. Het was koud. Maar ik zweette gewoon, blijven zweten. En continu naar de wc gaan. En mijn ouders waren gelukkig bij mij. Dus ik hield ze gewoon vast. En ik moest gewoon huilen. Want het was gewoon zo vervelend. Dat ik weer door een operatie moest gaan. Dus eigenlijk midden in de operatie werd ik wakker. En ik hoorde de gynaecoloog en de dokters met elkaar eigenlijk praten. En ze zeiden van, dit meisje heeft geluk. Want we moesten haar eierstok eigenlijk niet weghalen. En net op die moment werd ik wakker. Dus ik heb net die stukje, zeg maar, gehoord. En daarna heb ik niets meer gehoord. Toen was ik er niet meer, zeg maar. Maar het was eigenlijk God. Ik voelde gewoon dat God mij moest laten weten, zelfs in de operatie, dat mijn eierstok gewoon bleef. Niet weggehaald moest worden. Ja. En als er iemand door diezelfde situatie als jou gaat, wat wil je tegen die persoon zeggen? Blijf geloven. Want wat de dokters kunnen zeggen, betekent niet dat het eigenlijk in de realiteit zo zal zijn. Want God kan gewoon alles veranderen. Hij kan gewoon alles doen. Ik zou zeggen van bidden, want dat helpt sowieso. En blijven geloven. En blijven vertrouwen dat God het kan doen. Want God kan gewoon alles doen. Maar ja, dat zou ik tegen die persoon zeggen. Gewoon blijven bidden. Blijven geloven. Nou. Wie is Elimarne? Nou, wie ben ik nu? Ik ben iemand die... ik heb nu meer eigenlijk geloof gekregen. Ik geloof niet meer. Vanaf die moment eigenlijk. Ik weet dat God gewoon alles kan. God is bij mij. God heeft mij lief. En ik ben een jonge dame die gewoon eigenlijk standvastig in God blijft staan. Dat wel. En niets kan mij eigenlijk uit de weg halen. Niets, niemand. Nee. Anuncia que el de Dios la nace de un virgen. Esta bimbata es luz del mundo. Pa libro humanidad tipicana y juicio. Pa turbo quiere de hielo recibir. Y ta en mes nos pascu. Jesús nos pascu. Jesús va a librarnos. Va a sacarnos de oscuridad y vestirnos con luz maravilloso. Jesús nos pasó, Jesús va a librarnos, va a pasarnos mi mundo pa' vida y llenarnos tu Espíritu Santo.
Tapecei-nos de celebrar Páscoa, recordando no Salvador. Y su nombre está Yeshua, Mesías. Está el rey de tu reinar. Y no tenía manera de Jesús nos pascou, Jesús va livra-nos, mas saca-nos da escuridade e viste-nos com luz maravilhosa. Jesús nos pascou, Jesús va livra-nos, va passa-nos de morto para vida e llena-nos com o Espírito Santo. Jesús nos pascou, Jesús va livra-nos, va trazer paz no coração e tu estás com ar e se vivo. Jesús nos pascou, Jesús va livra-nos, não tem nenhum para igualar-o. Porque tu estima-nos, oh Jesús. Dios amanda é Salvador, é Messias e Senhor Cristo Jesus para nós. Esta é luz da trece revelação para tu perceber, não se ficar na escuridade, nem tem maldade, nem tem picamas. Pensei, humilhar e abre o mês, e laga da boa Páscoa. Tapecei-nos de celebrar Páscoa, recordamos no Salvador. God zegen iedereen, ik ben Christian Goulou en ik ga vandaag lezen uit Romeinen 10, vers 11 tot en met 12. Zo staat het ook in de boeken. Wie op hem vertrouwt, zal niet teleurgesteld worden. En het maakt geen verschil of je Jood bent of niet. God is Heer over allen. Hij geeft zijn rijkdom aan alle mensen die een beroep op hem doen. Dit wil ik vandaag met jullie delen. Ik geef het woord door aan mijn broer. God zegen. God zegen iedereen. Mijn naam is Christiane Goulou en ik ga even voor jullie bidden. Heere Vader, dank u wel voor deze dag, Vader. Dank u wel dat u uw Zoon naar de aarde heeft gestuurd, Vader. Voor onze zonde, Vader. Dank u wel dat u ons steunpaal bent en dat we op u kunnen vertrouwen, Vader. Vader, dank u wel dat u de genade op ons heeft gegeven, Vader. Dit bid ik in de naam van Jezus Christus van Nazareth. Amen. Blijf vooral kijken naar deze dienst. God zegen iedereen. Minta vivo e abo tatimi sempre me queda tengo presencia pa mi alza mi man e vai na boa adoração foi mi coração. Senhor, os coração está divo, tudo o qual não está divo, Tata. Vamos cantar junto, vamos dizer, mi está divo e abo está dini. Pa sempre me quedar tempo presença, Senhor. Alça o mão na gente e buig diante de Deus. Do minha adoração. Foi mi coração.
Canta gloria. Gloria a su nombre. Canta gloria. Saturno cual unidad. Te canta gloria a Señor. Quintier meu coração, cantando mais glória a Deus. Sim, na voz, Senhor. Agora tudo no qual comitim ester. Heer, ik wil mijn handen naar u verheffen. Ik wil van uw goedheid en uw glorie zingen. Want u bent goed, Heer. U bent alles waar ik naar verlang. Daarom zingen wij met vreugde van uw goede tierenheid, Vader. Laten we samen zingen. Glorie voor de Heer. Zing glorie aan u, mijn Heer. U bent alles. Zing glorie. Naar verlang, ik zing glorie aan u, o mijn Heer. Ik zing glorie aan u, o mijn Heer. Ik zing glorie aan u, o mijn Heer. Neluska, ben je tot nu toe aan het genieten van onze dienst? Ja, zeker weten. Ik ben zeker aan het genieten. Ik ben ook enorm aan het genieten van onze dienst. En weet je, we moeten inderdaad God dag en nacht loven en prijzen. En we moeten onze kinderen ook vanaf een jonge leeftijd al leren om de stappen van de Heer te lopen. En dan zal Hij nooit afdwalen. Ja, je hebt helemaal gelijk. In Psalm 34 zegt het zo. Ik lees het even voor. Ik wil de Heer altijd prijzen. Altijd zal ik hem loven. Ik ben heel erg blij met de Heer. Mensen die leven zoals Hij het wil, zullen het horen en samen met mij blij zijn. Laten we samen de Heer prijzen. Laten we elkaar vertellen welke geweldige dingen Hij voor ons heeft gedaan. Amen. Amen. We moeten dus inderdaad aan iedereen die we tegenkomen het goede nieuws vertellen. We moeten dus aan iedereen vertellen wat God in ons leven heeft gedaan. Ik ben er zeker van overtuigd dat jullie aan het genieten zijn van de getuigenissen, van de dans en van de zang. Maar nu komen we wel jammer genoeg wel aan het einde. Maar we hebben nog een prachtig lied van Tamara en Proskuneo. En daarna gaan we verder naar een getuigenis. Ja, en daarna volgt een speciale boodschap van onze voorgangers, Pastor Chesron en Pastora Shuraima Richardson. Geniet ervan! Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to pass.
Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Give Christ the Lord. Everybody sing. Come, let us adore. Come, let us adore. Oh, let us adore Him. Oh, come, adore Him. Christ the Lord. He is mighty. He is mighty. He alone is mighty. He is worthy. He is worthy. He is mighty. He is mighty. Oh, He is mighty. Christ the Lord. Oh, He is mighty. He is mighty. He is mighty. He alone. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. Oh, He is mighty. He is mighty. Oh, thank you, Jesus. Christ the Lord. Mike, Bom, qual é o nome? Wilbert. Quem Wilbert Tabata? Bom, ito tong persona malanta fe chiquito de um caso família. Ja, onde minha mama, ja, meu padrasto, comigo manang. Ja, den caso kami na malanta, tata, gostam na ba bom, tating violência em cada rato den caso na. Malanta até agora aqui, Bisabo, é verdade, mas não conhecemos tata.
Ja, nalandun dia nabi sa amin, ja. Buti may wado kriyas ka otro persona, midi ja. Muta chiki, mundim boss. Assim não wado ranka for de minha família, may wado kriyan no outro parte. Ja, me tá sentindo hope, tristo mesmo. So me boquear-se algo, mas não pôr. So ja, bota muito chiki, tal qual não bisa botar assim. Vou compreender? Mas toda vez que eu sigo a minha bei escola, a escola não vai embora malando, mas começa a ser rebelde. Agora vai me que brinca. Que como estava sentindo falta de Jé na Chiqui? Estimação 6 minutos a ter. Do mawador ang kafe mi família nang estal ko mawador ang kaya. Di mes frustração anto bayabo den. Se com família também, não estou obrigado a assistir a coisa botar meu monopólio. Como né, já botou assim não, botou botar em golpe, não tá maltratado. Tudo é assunto daí mas me tem que. Então já de mês, botar biga duro, tá fixe que malanta. O mês já, me tá melhor com o mês, tem hora me tá sendo me estima o mês tampouco, porque dor custar uma hora lantar. Na que momento a vida a cambia? Bom, minha vida cambia dor de migo mamu mês. Com a papiame, para me vai missa. Vai missa. Atende pastor da predicar. Não dá para ovo de bautismo. Então me diz, bautismo, não dá para bautismo, botou tumalés, botou assim, que essa saia, me diz, não, me quer batizar. So me quer me batizar, me estou de liberar tudo que eu não estou sentindo. Então me estou não vai batizar, não deixa eu botar boiar, não em câmbio boiar, mas ali me arriba. Então toque tempo, né, me dá corda por meio que tempo, me dá 5 minutos, tá bem bom, me não para dormir. Várias noites não me para dormir, me dá nightmare, me dá me coisa estranho, sonho estranho, me para dormir não, me toque tempo, me batizar, toque Deus a tocar-me. E dia me dá ganhar, me dormir, fechei todo de à tarde, malanta teme também diz não Deus a tocar me toca só tá basta tempo me sinto coisa assim aqui mas toca me tá bichinado não toca ainda me sinto certo coisa trauma não toca a queda mas se bicho também se bicho vai bem assim de me hope bom toque tempo mas toque depois de temporada me bem depois paga me bem cai atrás toca. Ja, maar não sabia se qual vida dali me trobe, passou de maneira, me dá uma vida dobre também, não. Ante ko ja, não tá bom. De vista de Deus não bom, uma vida dobre, ja. Mas bem ko ja, deixa eu me encontrar. Esse Senhor me dá casar com ele, da Natalie. Assim a vida bem cambia, bem começar a aceitar Cristo trobe, começar bem igreja, começar a igreja. E nós não tomamos Cristo na sério, mas só já matrimônio não é sério. O custal me dá biba, não tá bom. Vida, bom tá casar, botou biba vida, paga o time, que não tá bom. Eu tomar Cristo na sério, já me disse, eu não tenho televisão, não vai casa. Nós de nós vamos se com sério, work, para mim não tira não, para mim não é um passo atrás, mas o que é caminho reato com Deus. Como a vida familiar com Cristo está agora aqui? Bom, minha vida familiar com Cristo agora aqui está hopi dois. Me vida casar, me te me unang, me te estima me casar, me te estima me unang. Porque Deus a cambiar meu coração também para me postima, coisa que não está assim, mas agora que sim me tem estimação para me unang, me que me unang bom, me casar bom. Me que tá bom tata, bom para mim, bom voorbeeld. Como botar como tata? Bom como tata, me tá tukos para mim, não. Tukos não que as me que tá com não que vai aqui me que tá com não, me que cuida não, me que ajuda não. Pasumia, me que para nada passa não. Bano me topi crypt. So me estima não.
Se tem gente que está passando de mesma situação que a passa, que lobo bisa é persona aqui? Ja, confia a Deus, busca a Deus. So, Cristo, Deus, te persona que sempre ele ajuda-me. Tem qualquer circunstância me para dentro, ele ajuda-me sempre. Nunca ele larga-me na caia. Pensando de vista, tu que está um bom e vídeo aqui. Me tá bom. Só não pensa que o mundo da Bíblia, só me tu ende hope rebelde. Sempre de vista, hope não lumirai o que me tá bom. Bom, de com Deus que sapame. Deus tá bom. Sempre bisa calcul de não, anche bota young, bota pieu, não te importa. Que circunstância pode passar em vida, Deus te ajuda, não pensa nunca, cubo mal não cuba se não tenha perdão. Deus está perdonando nós, Deus tem amor para nós todos. Não entregar. Long awaited, precious promise, Son of God and Son of Man. Heaven's glory in a manger has come to us in Bethlehem. Oh, Messiah, Messiah, a baby born to save us all. Messiah, Messiah, on our knees we fall. All we long for, all we needed, shining in a child's eyes. Hope forever, death defeated, because of this one holy night. Messiah, Messiah, a baby born to save us all. Messiah, Messiah, on our knees we fall. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Christ the Lord. Long awaited, precious promise, coming back again. Messiah, Messiah, a baby born to save us all. Messiah, Messiah, on our knees we fall. On our knees we fall. Wat een geweldige dienst. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Voordat we de dienst gaan afsluiten, gaan we even naar het boek van Romeinen, hoofdstuk 10. En we beginnen vanaf vers 9 te lezen
tot en met vers 15. Romeinen 10, vers 9 tot en met 15. Ik lees vanaf vers 9. Als u met uw mond de Heere Jezus belijdt en met uw hart gelooft dat God hem uit de doden heeft opgewekt, zult u zalig worden. Want met het hart gelooft men tot gerechtigheid en met de mond belijdt men tot zaligheid. Want de schrift zegt, ieder die in hem gelooft, zal niet beschaamd worden. Er is immers geen enkel onderscheid tussen Jood, Grieks, Antilliaan, Nederlander. Er is geen enkel onderscheid, mensen. Want één en dezelfde God, Heere Jezus, is Heer van allen. En hij is rijk voor allen die hem aanroepen. Want ieder die de naam van de Heere Jezus zal aanroepen, zal zalig worden. Hoe zullen zij dan hem aanroepen in wie zij niet geloven? En hoe zullen zij dan in hem geloven van wie zij niet hebben gehoord? En hoe zullen zij horen zonder iemand die predikt? En hoe zullen zij prediken als zij niet gezonden worden? Zoals geschreven staat, hoe lieflijk de voeten van hen die vrede verkondigen, van hen die het goede verkondigen. Hoe lieflijk zijn de voeten van hen die het vrede en het goede verkondigen. En dit zijn wij, zo horen wij te zijn, laten we het zo zeggen. Wij moeten het goede verkondigen. Wij zijn geroepen om anderen te vertellen over Gods liefde. Wij zijn gezanten van de Heer, uitgekozen voor dit werk. Daarom is Jezus gekomen. Hij is gekomen om ons de weg te wijzen, om ons te redden, om ons een nieuw leven te geven, maar vooral zodat wij nu gevuld met de Heilige Geest, vervuld met Jezus en zijn woorden, met zijn kracht, geïnspireerd door zijn leven, zodat wij het licht kunnen zijn voor anderen. Ik lees uit 1 Petrus 2, vers 9. 1 Petrus 2, vers 9. En het staat zo geschreven, maar u bent een uitverkoren geslacht, een koninklijk priesterschap, een heilig volk. Een volk dat God zich tot zijn eigendom maakte. We zijn van hem, mensen. Dus we moeten doen wat hij ons vraagt. En dit is wat hij ons vraagt. Opdat u de deugden zou verkondigen van hem die u uit de duisternis geroepen heeft tot zijn wonderbaar licht. We zijn geroepen uit de duisternis, uit onze zondige leven, in zijn licht, zodat wij nu de deugden van de Heer, de goedheid van God, kunnen doorvertellen aan onze kinderen, ons gezin, onze familie, onze buren, onze naasten. Blijf niet stil. God heeft jou gered. Je hebt een verhaal. En dat verhaal wat jij hebt, moet je echt vertellen. Ga uit, stap uit in geloof en begin mensen te vertellen over Gods wonderbaarlijk liefde, over de goedheid van de Heer, over wat Hij voor jou gedaan heeft. Hij heeft jouw lot veranderd, Hij heeft jouw hele leven veranderd. Het oude is voorbij en je wandelt in het nieuwe, in zijn licht. Amen. Dit is vandaag ons boodschap. Dit willen wij u vertellen. U heeft een verhaal. U heeft een ervaring met de Heer. Laat het niet daar blijven. Maar ga stap uit. Ga en vertel aan iedereen over de goedheid van de Heer Jezus. Vooral in deze periode. Er zijn mensen die wanhopig zijn. En ze hebben hoop nodig. Er zijn mensen die onrustig zijn. Die niet weten wat er morgen voor hun, wat er morgen gaat gebeuren. En dat geeft spanningen, stress. Maar jij hebt het woord van vrede. De vrede van God is met jou. Geef dat aan iemand anders. Deel dat met iemand anders. Het zegt hier in Romeinen 10, vers 13.
Want ieder die de naam van de Heere zal aanroepen, zal zalig worden. Dit is het boodschap wat we moeten delen. Dat als mensen de naam van Jezus aanroepen, dat ze gered zullen worden. Er staat in vers 9. Als u met uw mond de Heere Jezus belijdt en met uw hart gelooft dat God hem uit de doden heeft opgewekt, zult u zalig worden. En vandaag, nu, heb jij ook de kans om dit te doen. Om Jezus zijn naam aan te roepen. Zodat hij jouw droevigheid, zodat hij jouw angst kan veranderen in vreugde, in vrede, in hoop. Net zoals hij dat voor ons gedaan heeft. Het is makkelijk. Wat moet je doen? Het staat in Johannes hoofdstuk 1. Laten we het even opzoeken. Vers 12. Johannes hoofdstuk 1, vers 12. Dit is het enige wat je moet doen. Maar allen die hem aangenomen hebben, hun heeft hij de macht gegeven kinderen van God te worden. Namelijk die in zijn naam geloven. Die niet uit het bloed, niet uit de wil van het vlees en ook niet uit de wil van een man, maar uit God geboren zijn. Vandaag heb je de kans om Jezus te aanvaarden als je redder en verlosser. En je moet 1 ding doen. Nummer 1, met je hart geloven. En nummer 2, met je mond belijden. Als jij dat vandaag wil, mag je dit gebed herhalen. Zeg, Heere Jezus, ik kom voor uw troon van genade. Ik vraag u om vergeving. Vergeef me van al mijn zonden. Van alles wat ik gedaan heb dat tegen jouw woord is. Vandaag erken ik u als mijn redder en mijn verlosser. Heere Jezus, word koning van mijn hart. Amen. Amen. Als je dit gebed samen met ons hebt gedaan, zegt de Bijbel in 2 Korintiërs 5 vers 17 dat je een nieuwe schepping bent. Als je in Christus bent, ben je een nieuwe schepping. Het oude is voorbij en zie, alles is nieuw. Wat geweldig is dat. We zijn blij dat je dit gebed hebt gedaan en we willen je bemoedigen om deel te zijn van House of Worship Hollanda. Dit kan op 2 manieren. Je kan aanmelden via onze website www.howhollanda.org en dan kan je de diensten bijwonen. Bijvoorbeeld 26 december, 2 uur beginnen we. Of je kan ons via YouTube volgen op Facebook. Dan schrijf je House of Worship Hollanda en dan kom je op onze YouTube kanaal of op onze Facebook pagina. God zegen je rijkelijk. We willen jou vandaag Bom Pascu wensen, een Feliz Pascu, een gezegende kerst. Bom Pascu is papiaments. We willen jou een gezegende kerst wensen. Al het goede van God voor jou en jouw gezin. Blijf genieten van de dienst. Wauw, wat een dienst en wat een boodschap. Ik ben ervan overtuigd dat jullie gezegend zijn geraakt en dat jullie bemoedigd zijn geraakt. Nou, wij zijn heel erg blij dat wij samen met jullie kerst mochten vieren van vandaag. Het was een beetje anders dan dat we gewend zijn, maar helemaal bij jullie thuis. Dus daar zijn we heel blij mee. Denk eraan, vertel het goede nieuws door aan iedereen die je tegenkomt, zodat God hun duister in licht kan veranderen. Amen, Cheyenne, je hebt helemaal gelijk. Hoe mooi is het om samen met je gezin in deze tijd kerst te mogen vieren? Hoe prachtig is het om de echte reden van kerst te mogen vieren samen met je familie? Hoe prachtig is het om Gods liefde te mogen ervaren? Toch, Jada? Kom. Hoe vond je de kerkdienst, Jada? Wij vonden het ook heel leuk. Wij gaan afsluiten, maar sluit nog niet je link af, want er gaat nog een hele geweldige lied afspelen. Het heet Who's Gonna Tell 'Em. Heel deze kerkdienst is geïnspireerd op dit lied. Het heeft een hele geweldige boodschap. Wij gaan afsluiten. Wij zeggen jullie fijne kerstdag. En in Papiaments zeggen wij Feliz Pascu. Ayo!
gonna tell them that Jesus loves them? Who's gonna tell them there's a better way? Who's gonna warn them of the things coming on them so God can turn their nights to day? Who's gonna tell them that Jesus loves them? Who's gonna tell them there's a better way? Who's gonna warn them of the things coming on them so God can turn their night to day? Somebody's gotta warn them. Somebody's gotta tell them. Somebody's got to warn them. Somebody's gotta tell them. Let's sing together. Who's gonna tell them? Come on. Who's gonna tell them? Jesus loves them. Who's gonna tell them there's a better way? Who's gonna warn them of the things coming on them So God can turn their night to day. Who's gonna tell them that Jesus loves them? Who's gonna tell them there's a better way? Who's gonna warn them of the things coming on them so God can turn their night to day? God is calling us to go into the world and preach the gospel. Tell everyone about the love of Jesus Christ, about the sacrifice He made on the cross for us. When you receive Him in your heart, you will be free, delivered. You will receive hope, peace, and joy. Tell me who's gonna tell them that Jesus loves them. Jesus loves them. I'm gonna tell There's a better way. there's a better way. I'm gonna warn them of the things coming on them so God can turn their night to day. I'm gonna tell them. I'm gonna tell them Jesus loves you. Jesus loves There's them. hope in Him. I'm gonna tell them there's a better way. Better way. I'm gonna warn them of the things coming on them So God can turn their night to day. He can turn your mourning into dancing. Turn their night to day. He can turn your sorrows into joy. Turn their night to day. Let Him do it for you as He has done it for me. Turn their night to day. He can and He will do it for you. Hallelujah. Análisis y opinión, entrevista, pa-informabo ten tur tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos di show, política, parranda.
confianza.